Het gaat goed met de rijstaan in Noord-Friesland. Er binnen nog haast 200. Dat is het goede nieuws. Het gevolg is dat er ook heel tijd meer rijen onrieden worden. En daar moet wat ondien worden. Daarom worden tussen de Griep en Reetsjerk deze wildspegels plaatst. Dit is een traditionele reflector. Gewoon een driehoek. Het lucht gaat zo, het lucht gaat zo. En dan gaat het in de bermen dus. En daarmee schrikt het beest niet dat veel touw. En gaan ze de dik net oer. Of wachten ze tot die auto voorbij is. Nou, we weten van de oude winter dat hier in alle gevallen fjouwerrijen onrieden binnen. Gewoon weer op slag D, die binnen door de gemeente Voorthellen. En oren die binnen Wijkerop. Maar we weten ook dat er een hele grote van dit soort gevallen binnen die het net melden worden. En dat willen we graag beter in beeld houden. Want net alleen de pijltjes, maar ook een betere registratie met ongelukken voorkomen. Daarom hebben verschillende gemeenten en natuurbeheerders de handen in inslaan. Nou, we willen zien dat mensen tussen de eren krijgen wat ze melden kennen als ze een rij onrieden hebben. Dat kan dus nu via de website van de gemeente. Maar we willen ook maar oren beheerders van natuurgebieden, maar van dieken, dus gemeenten, Staatsbosbeheer, het Frieske Geer, de Wildbeheereenheid. We willen een systeem opzetten dat mensen weten wat ze te plak kennen, maar het melden ervan en dat het vervolgens ook duidelijk is waar wat aanpakken gaat. En met die registratie, die kunnen we dan zodanig bewerken dat we zeggen, nou wat kennen we er nog mee? He, wat leert het dus? En hoe vaak komt het voor? En hierop zijn wij is deze. Waar gebeurt het nou correct vooral? Want we kennen op een gegeven moment, ik zeg, nou werd het meest gebeurd. Misschien moeten we daar wel een rasterdel zetten. Maar dan moeten we wel weten, is het hier correct? Of is het een kilometer verderop? Of is het daar? Ja, er binnen hier al de bosjes voor tellen, zodat rijen beter zichtbaar binnen voor autobestuurders.